小微小微笑，是远舍的微笑。 De ochtendgym, Chinese stijl. Wie op zoek is naar dit soort ervaringen kan terecht bij een Limburgs-Chinese reisleider. De restauranthouder uit Maastricht organiseert zijn eigen kleinschalige trips naar zijn moederland. En zijn naam Jo Ping Hu. Dat ben ik. Vandaag gaat de reis naar de kunstwijk 798 in het Dashansi-district in Beijing. Wat gaan we doen? We gaan naar moderne Chinese kunst bekijken. De gebroken ramen van de oude fabriek horen bij het hippe imago van het jonge stadsdeel. Een beetje zoals Soho in New York heeft ook 798 de ene na de andere galerie zien openen de laatste jaren. Voorheen is een oud verffabriek, totaal. En dit is ongeveer een jaar of anderhalf geleden omgetoverd tot kunstgebouw of kunststad. Vanwege dat Olympiaspelen 2008. En dat jaartal intrigeerde een aantal Limburgse reizigers zodanig dat ze juist in deze maand augustus een reis boekten naar China. We zijn nu 2 weken hier, we hebben nog 2 weken te gaan, maar ik vind het echt een schitterend land. Ik vind het dan leuk dat ze dat dan inderdaad zoals je ziet interpreteren en veren. Met vandaag de tournee dus langs de galerijen, maar voordat we onze reis voortzetten stelt het reisgezelschap zich even voor. Jos Saldo uit Elslo. Jos Hermans uit Maastricht. Slaas Timmermans uit Zettert. Gaston Jansen in Luik. Ingrid Reumers uit Rotterdam. En Miette Linsa. Jo Ping Hu, Angbi Maastricht. En dat is dus de baas die de excursie richting 798-zone bedacht. Het fabrieksterrein stamt uit de jaren 50 en werd gebouwd naar Oost-Duits voorbeeld. Dat verklaart ook de Bauhaus design style. Vorm volgt functie in die stijl en dat leidde dus tot hele grote hallen met heel veel lichtinval. Fantastisch voor de huidige kunstexposities. Met één plek hoog op de verlanglijst. Ulens Centrum voor Contemporary Art. Dat is van een Belgische baron. En hij heeft hier een heel grote hal volgeduwd met kunst. Hij heeft hier flink verzameld in de goede tijd en dat is me erg aanbevolen. En Jo Ping heeft me beloofd vandaag dat we daar terecht zouden komen. Dus daar zit ik me een beetje op te verheugen al de ganse dagen. Welcome to UCCA. Het is big business, die nieuwe kunstwijk in China. Met opvallend weinig Chinezen, maar vooral veel buitenlanders. Om de hoek ligt een heel klein restaurantje. Daar zijn duizenden ledjes hele fine opgehangen. Daaronderin komt kleedgoed en dat verschuift en dat verkleurt de hele tijd in golven. Echt prachtig, heel mooi. Zou ik wat thuis willen hebben? Toch? Wauw. Dat is de bal. En dan komt na 4 uur onze trip naar 798 ten einde. Dus dat is ongeveer 4 uur aan. De groep split zich op, want op de laatste dag in Beijing verschillen de prioriteiten. Dan moet je zelf een lunch. Werk aan de winkel dus voor Jo Ping Hu. 先带他们去那个波士宾和幼儿园。 En gastheer Jansen heeft een Chinese moeder, dus hij kan helpen bij het afscheid. Als je gaat, als je vertrekt. Tetje. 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 Tetje.